Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Ophokje. Op een mooie dag rint Beer terug. Door de tuin, ja. En wat is het jastig, vind ik net, Jannie? De bladen vallen weer van de boom. Miauw, ja. En de spinnen beginnen weer te kroepen. En de vogels loeken voort naar warme land. Oh, spittig, ja. Hé, er waait me van alles in de egen. Oh, wacht je, het is een spinreg. Beer vaagt hem in de egen om de treden van de spin voor te vaaien. Miauw, wacht je. Ik zal hem van die vangen, die dikke kruispin. Miauw. Ja, zo zit al je bij de jest. Spinnenwebben of van bladdergoed. Oh, hij is wel mooi, hè? En al die kleuren. Zei Beer zuntjes. Ik zal eens vragen of Sipke dat nou extra mooi vindt. Maar hij zit altijd maar achter zijn computer en had een plaatje van de jest op zijn bureaublad. Kist begrippen. Maar in steef van Sipke rint Beer kekeltje in de midden. En zat de Sjen had zij wel wat oors onderhollen als de jest. Hoi, beerboel. Haast het zeker al jet, hè? Ropt ze kekeljend uit als ze hem zucht. Hoi, kekeltje. Nee, ik weet het net. Ieder wordt wij. Oh, tja, jongen. Vreselijk is het. Oh, heel slim is het haast net begrepen. Oh, en dat wilden wij als hen zwargen dat elk zijn haai op het tien krijgt. Maar ik zie stekje cake. En alle andere dingen die je van haaien meidje. Hoe bedoelt kekeltje? Ik ken dat dan nou net meer. Vreeg het Beer Kekeltje begint te goelen. Snap je het net, hè? Eerst sluiten ze die op in kooikens, dat is die amper in omdraaien kist. En maar de hele dag haaien lezen. En dan komt er iemand die het vindt, dat is wat heerlijk lazer in de meest. En dan dorst dat. En dan komt er weer iemand die denkt dat meisjes ziek worden zelf van een vogelgriep. Oh, en dan moeten wij weer omheen hokken. Opsluitend zitten. De hele winter. Ophokken. De hele familie. Beer snapt er net volle van. Maar hoe bedoelt kekeltje? Wat ik zeg, beerboel. Alles draait om harren. Net om huis. Het is net om huis dat we opsluiten worden. Met z'n zelfs in een hok zitten gaan. Beer moet erover denken. Vreemd. De hen worden opsluiten om de vogelgriep? Maar dat er een beest onder gaat, is net zo slim. Zolang als de mens maar net ziek wordt. Vreemd. Heel vreemd. Tjoe! Zou ik echt ziek worden? Zou Beer ziek worden? Morgen, maar afwacht je.